Ik verveel me. Wanneer komt postbode Simon? Zullen we anders naar de koeien gaan? Nou, ik wil eigenlijk wachten op postbode Simon. Zullen we anders kauwgom gaan stelen bij het snoepwinkeltje hierachter? Ja, dat lijkt me een goed idee. En als dan... Hey, daar komt postbode Simon! Wow! Hey, hij gaat ons voorbij! Postbode Simon! Postbode Simon! Postbode Simon! Ik ga naar de koeien toe! Ga er mee? Nee, ik ga naar postbode Simon! Doei! Ik ga te ver weg! Ik ga... En nu staat de modder. Kijk, daar zijn de koeien. Dit is gewoon modder, hè? Toch geen kak, anders ga je... Ga dan via dezelfde. Ja, maar ik heb er al in gestaan. Wauw.